welkom bij een nieuwe vlog. Het is vrijdag en ik sta in de zon. We zijn even naar de hertsen aan het kijken, we zijn een beetje ver weg. Ik ga even zo staan, dan zien jullie me misschien iets beter. We zijn net naar de kapper geweest met Niels, dat is altijd mooi, want dan zeg ik dus de puntjes. En dan is echt zijn halve haar weg. Maar goed, het is wel weer even lekker, ook voor de vakantie. Dat is mooi gedaan. En ja, dit weekend had ik gezegd dat het weekend der weekenden zou worden qua vloggen. Maar er zijn privé wat dingen gebeurd waardoor ik niet weet in hoeverre ik kan en wil vloggen. Dus geen zorgen op zich. Met mij gaat het goed. Maar het is meer in mijn omgeving en wel heel heftig. En dat bezorgt wel slapeloze nachten. Ja, een pauw en een kleine pauw. Dus ik weet gewoon even niet in hoeverre ik jullie overal mee ga nemen. Vandaag ben ik dus lekker even met Niels. Ja, een grote pauw en een kleine pauw naar de kapper geweest. En straks komt een vriendinnetje en daarna komen mijn ouders en mijn broertje eten. Daar is de pauw. Daar is de pauw. Zie je hem? Mijn ouders komen eten en mijn broertje komt. Allemaal nog voor mijn verjaardag. Ja, want ik was afgelopen woensdag jarig, jazeker. De rest van het weekend, ik weet het niet. We gaan het zien. Ja. Hele verhalen van deze kleine. Hij wilde eigenlijk uit, maar we gaan nu lekker doorfietsen. We gaan doorfietsen. Oh, dat vind ik altijd zo lief als hij me aait. Of als ze echt knuffelen. Oh, dat vind ik ook love it. Maar goed, ik neem jullie hier mee. Zo, wij zijn inmiddels weer thuis. Wat je hoort is de afzuigkap. Ik ben even aan het koken. Ik maak lunch. Dit is scrambled egg met paprika. En dan ga ik nu nog even een salade maken. En dit is de sla geworden. Gewoon groene sla met een beetje komkommer, zilveruitje en heel veel dressing. Het is allemaal op. Ik had het even moeten filmen. Het is niet helemaal gelukt. Ik had ook een hele mooie servetje. Hier zie je nog geen wacht. Ik vind het zonder dat het is prachtig. Vetjes. Het is koud. Goedemorgen. Het is zaterdag. En ik heb een ontbijtje. We hadden nog geen havermout gemaakt. Dus vandaar even zo. Ik ga zo meteen weer sporten. Gisteravond was heel gezellig. Mijn ouders en mijn broertje en zijn vriendinnetje kwamen eten. Heb ik al laten zien dat er slingers gooien trouwens. Woehoe, wat een feest. Vandaag komen mijn schoonouders even langs. En we gaan ook weer even wat dingen doen die ik niet ga filmen. Wat ik al zei, privéomstandigheden. Maar... En vanavond hebben we een buurtfeest, maar we moeten even testen of de babyfoon het doet op die afstand. En dan gaan we, en anders niet. Dat zit ook wel charmant. Dat doet er even niet toe. Volgens mij heb ik mijn cadeautjes nog niet laten zien. Mama heeft koekjes voor me gemaakt, helemaal lactosevrij en zo. Dit is met, dit is een hele lijst aan producten. En Niels heeft een mooie tekening voor me gemaakt. En van Sven heb ik dit. Elke maand een date. En ik heb september al opengemaakt. Maar voor elke maand zit hier dus een envelop in. Hier zit dus ook echt iets. Ik weet niet of je kan zien, maar er zit hier ook iets in. Ik ben heel benieuwd. Ik voel dus iets, maar ik weet niet wat het is. En dan november. Nou, en dat gaat dus zo helemaal door. Super lief. En heb ik verder van mama nog mooie rozen. En omdat ik het heel druk had de afgelopen tijd. Mag ik ook? Oh, dankjewel. Het regent, de pannetjes worden nat. Daar waren twee boerinnetjes al in de boerinnetjes. Het regent, de balletjes worden nat. Mijn haar zijn een beetje... het wordt er niet beter op, hè. Omdat ik het zo druk had, had ik gewoon niet echt de rust om na te denken over een cadeautje. En ik vind dat wel belangrijk om iets te doen. Oh, dankjewel, schat. Om iets te doen...
weet je, wat je of niet zo snel zelf zou kopen. Oh, mijn haar jongens, hou op. Oh, jongens. Of niet zo snel zelf zou kopen. Hey. Hi. Of wat je niet, of wat je niet zo snel zelf zou kopen. Of wat... Voorzichtig, Niels. Wat je niet zo snel zelf zou kopen. Zeg maar omdat het te duur is. Omdat je, of omdat je het zeg maar... Een beetje bijzonder, een bijzonder iets is. Of... Nou, ik weet, kan niet uitleggen, maar in ieder geval iets... Wat je niet snel voor jezelf zou kopen. En, maar daar wil ik dan gewoon even over nadenken. Maar goed, dus dat. Goed lang verhaal ook. Lekker kort. En van Roertje kreeg ik dit. De Linda en de Linda mode. Omdat ik van hem een abonnement op de Linda krijg. En dat vond ik heel schattig. Want hij heeft helemaal zelf bedacht. Dus dat vond ik heel leuk. Het is al een beetje donker. We gaan nu even naar het buurtfeest. Dit is mijn outfit. Witte trui. Van Primark, broek van Stradivarius en mijn nep All Stars ook van Stradivarius. Ik neem jullie niet mee, want ik vind het niet zo fijn als iedereen weet waar ik woon. Dus ik zie jullie later. Goedemorgen, het is zondag en Niels en ik gaan naar het Giftpark. Daar hebben we afgesproken met alle meiden van de zwangerschapsclub, tenminste degene die er zijn. Dus ja, ik neem jullie soort van mee, denk ik, onopvallend. Ik weet het nog niet. Let's go. Dit is in het zwembad waar geen water in zit, druk bezig. Iedereen zit buiten, maar Niels is wel binnen. Niels gaat voor het eerst met de trein. Heel benieuwd. Inmiddels zitten we in de trein met Niels, die het fantastisch vindt. En de trein vond je ook helemaal leuk, dus nou ja, succes. Wij zijn bij het feestje, maar Niels had een poepluier. En dan ga ik gewoon lekker in het gras liggen en ga je poepluier verschonen. Met Doorlex, dus dat is wel top, dus we gaan zo weer naar huis. Maar het is hier zeg maar achter, ik zal het even laten zien. Kijk, hier met allemaal vlaggetjes. Ik ga verder de mensen niet filmen, maar... Inmiddels heeft Niels een krentenbolletje en zijn we er weer klaar voor. Ik denk dat nu iedereen bang is voor Niels, maar ik heb zijn broek schoongemaakt. Lekker hè? Kijk, dit is het resultaat. Maar goed, ik heb het schoongemaakt. Kom maar Niels! Hele leuke trui trouwens van Hennis. Ik heb echt een superleuke winactie en die wilde ik graag even met je delen, want ik heb hem net binnengekregen. Dus ik ga hem je even laten zien. Waar kan ik deze het beste laten zien? Ik doe het even zo. Ik heb namelijk van wereldkaarten.nl mocht ik een wereldkaart uitzoeken. En nou is Sven gek op wereldkaarten en ik heb er zelf niet zoveel mee. Maar deze vind ik echt heel erg leuk. Dit is hem. En dit is een wereldkaart voor kinderen. Ze hebben echt heel veel soorten, maar ik vond deze echt heel leuk. Deze past natuurlijk ook een beetje bij zijn kamer. Deze heeft, nou ja, zoals je ziet alle landen en dan met allemaal dieren. En Niels is natuurlijk gek op dieren. Dus dat vond ik echt heel erg leuk. En ik mag zo'n kaart weggeven. Of beter gezegd, je mag er zelf eentje uitzoeken. Je hoeft niet per se deze te kiezen, maar je mag helemaal zelf. Je krijgt gewoon een waardebon. Sven komt thuis. Een waardebon van 50 euro en dan mag je zelf eentje uitkiezen. Ik zal even een stukje op de site laten zien. Want nou ja, ik vond het vrij lastig kiezen. Omdat er heel veel voor kinderen hele leuke zijn, maar ook voor gewoon voor normaal, zeg maar. Voor volwassenen. Sven is aan de kapper geweest. Wil je delen met de groep? Sven's eerste reactie. Wat vind je ervan? Cool. Cool hè? Waar ben je allemaal geweest met je? Ik ben hier vooral geweest bij de zwijntjes. En hier. Bij de Eagles. Ja, Sven is zeg maar overal geweest. Behalve hier. En hier. En hier ben je ook niet geweest. Dit is hier wil ik graag nog heen. Hier en hier. Nou ja, je hoort het. Hier niet? Oh ja, en hier. Daar zo. De boot. Patagonië. Is dat Patagonië? Dit is Patagonië. En dit is de punt. Hier kun je naartoe. Chef Wereldkaart. Ik ga even het laten zien.
Dit is de site. Ik dacht ik laat even een beetje zien. Het is dus wereldkaarten.nl. En ik vind vooral deze vond ik ook heel gaaf. Dit is met rosé goud. En je kan hem dan dus ook bijvoorbeeld op aluminium doen. Dan glimt hij natuurlijk helemaal. Nou ja, goed, dit dus. En je hebt dus, je kan dus ook, nou, als je voor kinderen kijkt, dat heb ik natuurlijk gedaan. Dan heb je dus ook allerlei soorten. Ja, nou, helemaal leuk. Dus ja, ik mag één kaart weggeven. Tenminste, een waardebon ter waarde van 50 euro. Dus als je het leuk vindt, laat het dan even hieronder weten in de comments. En zorg dat je geabonneerd bent op mijn kanaal. En nou, neem vooral ook even een kijkje op de site en laat even weten welke kaart jij leuk zou vinden. Ja, en het kan ook trouwens onder mijn site, mag je het ook zeggen. Dus maakt niet uit. En ook op Instagram trouwens, als je dat makkelijker vindt. Want ik weet dat niet iedereen geabonneerd is. Dus laat ergens op een van mijn kanalen, dus of nou, via dit kanaal Blondie Beauty Fashion, of op Instagram, @BlondieBeautyFashion, eventjes weten nou, dat je wil winnen. En als je het leuk vindt, zou ik het heel leuk vinden om te horen welke kaart je zou willen winnen. En ja, dan kies ik een winnares uit. En dat doe ik denk ik na mijn vakantie. Dus dan hebben jullie best wel wat tijd om mee te doen. Even denken. Nou, zeg dat ik 30 september een winnares kies. Dus ja, wil je meedoen, doe dat dan vooral. Dan kan je een hele leuke kaart winnen. En ik heb dit een beetje anders gemaakt. Dus nu kan ik mooi daar staan. Ik heb het geboortekaartje daar gezet. Deze dingetjes hier. En de kaartjes die daar verder stonden, die heb ik op de vensterbank gezet. Dus, yay. Zo, we zijn weer thuis. Ik strijk eigenlijk nooit, want ik had een beetje onzin. Maar ik had nu toevallig een paar blouses die ik even moest strijken. Dus toen dacht ik, dan doe ik meteen weer even de hydrofielen. En dat is toch altijd wel heel erg mooi. Daar word ik toch gewoon weer vrolijk van. Kijk. Dan is het gewoon weer niet heel super netjes gedaan, gewoon een beetje. Maar het is ineens een drie keer zo kleine stapel en zo. Ja, ik word er toch stiekem wel heel gelukkig van. Maar goed. Ja, vooral de washandjes trouwens, die ben ik nog vergeten te pakken. Maar ja, goed, ik word er blij van. Niet zo blij dat ik het wekelijks, dagelijks ga doen. Maar... En Niels vond de trein fantastisch. En de tram en alles. En de... Terugweg heb ik verder niet meer gefilmd, want het was echt super vol in de trein. Niels en ik konden zitten, zeg maar. Niels bij mij op schoot uiteraard. Maar Sven moest gewoon ook staan. Maar het was leuk en het feest was leuk. Het is wel een beetje verdrietig, want ze gaat voor langere tijd in Londen wonen. Dus dat is wel een beetje jammer. Maar dat hebben we maar even genegeerd. Ik heb nog een leuk cadeautje gekregen. Of tenminste, ik heb het nog niet gekregen. Ik moet het nog uitzoeken. Maar ik heb een leuk kaartje gekregen. Want ze waren op zoek naar een armbandje voor mij. Maar ze hebben het niet kunnen vinden. Dus ze hadden zoiets van, nou, we willen je nu wel alvast het cadeautje geven. Maar dan is het gewoon geld. Maar wel met een blondie kaartje. Dus ja, super lief. Heel blij mee. En... Nu is het al hartstikke laat eigenlijk. Niels moet naar bed. Maar hij heeft tot laat geslapen. En hij was eigenlijk nog steeds fris en fruit. Of ze zijn aan het keten. Dus we gaan Niels lekker in bed leggen. Ik ga even zijn bedje nog even het opmaken afmaken. Ik ga de vlog afsluiten. Het is 11 uur. Ik ga lekker slapen. Ondanks natuurlijk de wat andere omstandigheden al gepland. Hoop ik jullie toch... een beetje een leuke vlog vond. Ik heb geen idee hoe lang die is geworden of hoe kort. Maar ja, vanaf volgende week vakantievlogs. Dus dan zie ik jullie heel graag weer. En dan neem ik jullie natuurlijk de hele vakantie mee. Doei!